Op de baan goud op de 200 meter, op de 1000 meter, op de 3 kilometer aflossing, op de 10 kilometer en met een minkt aflossingsteam. En op de diek goud op de puntenkoers en met het aflossingsteam. Sokken kribbels en toch zo'n keer goud. Dan doe je wat goed. De laatste paar dagen dacht ik echt van, nou ben ik aan het dromen. Want, ja, het ging zo goed. Zelfs als ik voor mijn gevoel een mindere wedstrijd reed, dan kreeg ik nog die gouden medaille omgehangen. En ja, op een gegeven moment dan denk je echt, dit is echt heel gek. Dit maak je niet meer mee, denk ik. Dus ik moet er ook nog van gaan genieten. Ja, gisteren kwam ik thuis met nog een t-shirt en toen heb ik gezegd, weet je, ik heb die hangertjes nog wel, maar ik ga ze van de muur afhalen. Want ik vond, ja... Ik begon me er een beetje voor te schamen, zeg maar. Nou ja, weet je, je ligt op mijn kamer en er hangen al 6 van die t-shirts rond. En dan moet je er eigenlijk nog één gaan bouwen. En er was geen plek meer, dus ik heb ze van de muur afgehaald. Ik heb ze opgevouwen en ik heb ze netjes in mijn tas gedaan. En ik dacht, ja, hier ga ik nog wel van genieten. En, ja. Kamminga en Disse Elma de Vries, de grote favorieten bij de vrouwen. Bij de mannen is de te kloppen man de Belg Bart Swings. Vanzelfs ook bekend van het lange baanrieden. En deze man, Bart Veldkamp, is zijn coach. Fjouwe Friesen onder de stad met bijgelijks Ruud Dijkstra. Die het wel even beziekerd, maar echt vod komt hij net. Gerry Hekman, een van de kanshebbers, eventueel in de massasprint van de Nederlanders. En dit is Jan Blokhuizen. Die komt ijs nog het vierste van de Nederlanders. Ben net op het Jerveen, vanzelfs ik bekend van het lange baanrijden. Maar hij komt net vier. Het wordt een massasprint en jij de Belg Bart Swings. Hij is de favoriet en hij pakt de titel. Deze man, Bart Swings, dus de Europese kampioen op de marathon bij de maaien. Bij de vrouwen 8 Nederlanders, waaronder dus de grote favorieten Kamminga en de Vries. En Elma de Vries gaat er vod in het begin van terug. Ze krijgt een Duitse maai, met de vrije naam Roempoes. Dat is geen koekenbakker, die Katharina Roempoes. Wordt zien die jonger als Elma de Vries, maar ze is wel meervoudig wereldkampioen bij de junioren. En ze pakken een gotsje in het begin. En dat gotsje wordt heel tijd grutter en grutter. Het wordt een minuut en rint zelfs op naar 2 hele minuut. En de gearwerking die rint goed. Elma de Vries on kop en ze wisselen hier vaak af. Dit is het schaduw van Manon Kamminga. Het locht zit op green voor haar, ze maaien in de achtervolging. En dat helpt Elma de Vries. Want daardoor gaat Roempoes echt terug rijden. Want met 2 Nederlanders in de kopgroep is ze kansloos. En dus keurig in de reg van Roempoes. En Roempoes vol in de wien. En dat scheelt vanzelfs voor Elma de Vries. De Vries beziekt dan Roempoes te lossen. Maar de Duitse is sterk. Ze liet dan net samen voortrijden en ze bleven, ondanks een aantal demarages, lang bij elkaar. Het kreeg maar ze bloot erbij, die Roempoes. Het wordt een sprint à deux. Vrouwtje vrouw. Waar had hij 42 kilometer nog de sterkste voeten? Elma de Vries gaat on. Roempoes beziekt bij te blijven. Maar ze pakt 2 meter. Ze pakt 3 meter. Ze pakt 4 meter. En het is duidelijk, ja. Elma de Vries gaat winnen. 8 keer Nederlands kampioen. Maar die Europese titel die wie er nog net. En die is er nou vol. Elma de Vries wordt Europees kampioen op de marathon. Een titel die ze heel graag hebben, Elma de Vries. En achter deze de Vries komt Kamminga dan als derde over de streek. Na zo'n gouden medailles komt er dus nou nog een bronzen bij. Een ruim om medailles dus van Nederland. Ja, het is een ongelooflijk kampioenschap geweest. Dat hadden we zelf ook nooit verwacht. We hadden altijd al, ja, meestal een redelijk piste-toernooi en dan een goed wegtoernooi. En dan dachten we altijd van, nou, dan pakken we die marathon nog even en tot nog toe was het nooit gelukt. Ja, en nu met deze fantastische resultaten en dan ook nog af kunnen maken op de marathon, dat is het perfecte scenario.